Superleuk. Goedemorgen en leuk dat je kijkt naar een nieuwe vlog. Ik ben Jill, het is vandaag donderdag en ik word hier echt, ik ben ondertussen video's aan het kijken op RTL gemist. En ik word hier echt gewoon, alsof het gewoon in mijn eigen kamer aan het boren is, zo hard. Maar goed, kan gebeuren. Is ook helemaal niet erg, het is ook helemaal niet heel vroeg. Want ik lig gewoon lekker in bed video's te kijken. Alleen, ze hadden tussen 10 en 11. Het is dus al 11 uur geweest, 10:45 is nu. Zou mijn pakketje komen van de Topshop? Maar die is er nog niet. Dus dat vind ik wel jammer. Ik hoop wel dat die komt vandaag. Maar goed, ik verwacht eigenlijk altijd dat mijn pakketje pas rond de middag komen. Maar dit is via DHL. Dus nu via PostNL. Dus ja. Van ergens in de loop van de middag komt Milan vanmiddag weer thuis. Want die heeft vannacht een nachtje bij zijn moeder geslapen. Omdat hij gisteren in Zwolle was voor een campagne. Dus die gaat nu naar zijn opa en oma. En ik kom daar weer naar huis. En ik heb vandaag helemaal niks. Behalve dat ik echt boodschappen moet gaan bestellen. En ik moet nog 3 vlogs editen. Dat moet ik wel echt doen. En verder ga ik denk ik lekker of op de bank liggen en een film kijken. En helemaal niks. Zo het joh. Of niet Pip? Dat is fijn hè. Maar ik ga nu wel mijn bed uit. Wow. Ja. Oké, Pip. Oké, ik ben echt super super chagrijnig. Nou ja, zo kom ik niet over, maar ik baal echt oprecht. Ik heb dat pakketje besteld bij Topshop 2 dagen geleden. En ik heb 10 euro meer betaald dat het vandaag werd geleverd. Vraag me niet waarom. Het slaat ook nergens op dat ik 10 euro meer heb betaald. Want achteraf dacht ik ook van ja, waarom zou ik niet gewoon nog een weekje kunnen wachten. Maar ik heb altijd gewoon een beetje dat als ik dan kleding bestel, dan wil ik het heel graag zo snel mogelijk binnen hebben. En morgen heb ik een... De boeklancering van Dionne. En ik vind het ook wel leuk om daar iets moois naar aan te doen. Nou, wat dus 10 euro meer betaald. En dan zou dus vandaag komen leveren. Nou, krijg ik een sms'je dat ze tussen 10 en 11 hier zouden zijn. En vervolgens was het al 12 uur. Dus ik denk, er is hier iets fout gegaan. En het ging al niet via... Ik dacht dat het via DHL was. Maar het is DPD. En ik heb sowieso niet echt al hele goede ervaringen met hun bezorgservice. PostNL en zo en DHL zijn overigens echt altijd top. Maar ik haal DHL en DPD altijd door elkaar. Maar als ik het logootje zie, dan weet ik meteen weer, oh ja. Maar ja, wat is er nou dus gebeurd? Hij heeft dus gezegd dat er niemand thuis was. Wat echt bullshit is, want ik ben al die tijd gewoon aan het wachten. Dus ja, misschien dat hij bij de verkeerde heeft aangebeld of zo. Dat kan natuurlijk gebeuren. Maar dan moet ik hem dus op gaan halen bij een pick-up store. En daar baal ik echt van, want ik wilde zo graag een pyjama en geen make-up op. En bladibladibla. Nou hoef ik er niet mooi uit te zien om naar een pick-up store te gaan. Maar ja, dat is midden in de stad. Het risico dat ik daar herkend word en dat ik misschien op de foto moet en dan zie ik er zo uit. Dus daar heb ik geen zin in. Volgens mij had Milan de laatste ook al met DPD. Ook al had hij betaald als ze die avond kwamen leveren. En toen zijn ze na 2 dagen nog niet een stuk meer afgelegd bij de pick-up store. Heel vaak gehaald, maar goed. Ik ga me maar aankleden dan. Nou, ik ben inmiddels helemaal aangekleed en opgemaakt en onderweg naar de stad. En ik zag dat tegenover de HEMA was, die pick-up store. Dus ik loop wel meteen heel even de HEMA in om te kijken of we nog wat leuke Sinterklaasversiering hebben. Het is koud. Ik heb namelijk wel eens gezien, mijn moeder en mijn zus, die hebben altijd van die handpoppen van Sinterklaas. En die zetten ze dan op een fles wijn of zo en dat staat echt super gezellig. Maar ik weet niet of ze die nog steeds hebben, dus ik ga even kijken. Het is er toch tegenover. Als ik nou toch wel aan de stap ben. En ja, dan doe ik haar nou wel mijn chill outfit aan. En dan gewoon chillend. Ik moet natuurlijk wel met Pip wandelen, maar ja, die route die ik loop, kom ik meestal niemand tegen. Vind ik toch anders dan dat wanneer je echt de stad in moet gaan. Geeft het allemaal niet. Ik haal me meteen over boodschappen. Ik kom toch weer bij de supermarkt. Even kijken wat we gaan eten vanavond. Ben ik daar ook weer allemaal mee klaar. Proberen het toch maar positief in te zien. Ik word wel blij van de kerkklokjes die je hoort zo. Kijk, hier bij de HEMA heb je trouwens ook kersttruien. Kiss me or lose me forever. En daar met een sneeuwpop. En deze zijn ook wel heel schattig. Heel leuk, maar ik heb nog niet echt heel veel Sinterklaas dingen gezien. Behalve pepernoten en allemaal van dat soort dingen. Dus ik ga heel snel boven kijken.
Misschien dat het tussen de woonmeubelen ligt en bladibla. Ze hebben hier wel heel veel Sinterklaas snoepgoed in ieder geval. Dus als je hierheen gaat met honger is het niet echt best voor je. Ik vind dit soort dingen altijd zo leuk. Dat je zeg maar zo'n pot krijgt waarbij alle ingrediënten zitten waarbij je een recept kan maken. Dat is dan voor kruidnoten. Echt heel leuk om op je verjaardag te geven of zo. Ik heb er nu al twee. Of in ieder geval twee recepten voor pepernoten. Dus ik laat deze nu wel staan. Maar het is echt super, super leuk. Degene die dat bedacht heeft, top. Oh mijn god, kijk dit. Van marsepein. En ook een hamburger. En het boek van Sinterklaas. Het is wel altijd echt belachelijk duur, maar het is wel heel leuk. En hier heb je trouwens nog meer van die potten. Dit is chocolade raspberry. Maar goed, hier heb je ook allemaal leuke keukendingen. Daar is wel kerst. Oh, valt ook best wel mee eigenlijk. Dit is het een beetje. Eigenlijk hè, zou dit wel best wel een goed moment zijn om kerstkaarten te kopen. Want tegen die tijd dat je het wil gaan doen, zijn er meestal op. Omdat iedereen dan op dat punt zit, zeg maar. Maar ik maak ze vaak zelf. Of nou ja, vorig jaar heb ik hem zelf gemaakt met de foto van Pip van de fotoshoot. Goed, ik ga denk ik heel veel vragen, want anders loop ik hier 600 rondjes. Want deze vind ik ook leuk. Superleuk. Gevonden, hier heb je deze. En deze met de pietenmutje. En hier heb je die handpoppen, wat ik zei. Deze en deze. Dus die neem ik denk ik sowieso mee. Of omheen loop je, hebt hier ook vlaggetjes en dingen. Dit is leuk voor als je het dubbelspel gaat doen. En servetjes en bladibladibla. Voor de rest zit er niet echt iets mee. Denk ik. Nee, nou worden het deze twee. Nou, ik heb de poppen gescoord. Ik ga nu even mijn pakketje ophalen, boodschappen doen. Misschien nog even geurkaars ophalen. Of ophalen, halen. En dan lekker naar huis. Oké, ik heb gewoon boodschappen gedaan bij de HEMA. Dus ook avondeten gehaald daar. En ik heb mijn pakketje opgehaald. Nu ga ik nog even snel langs die geurwinkeltje lopen. Ik ben nou trouwens wel weer een stuk blijer. Ik ben er toch weer even uit geweest. Misschien moest het wel zo zijn. Hierdoor heb ik wel alvast boodschappen gedaan en heb ik twee leuke handpoppen voor Sinterklaas. Zo, ik heb net heel even lekker op de bank gechilled en gelezen namelijk het nieuwe boek van Masha. En ik ben inmiddels al, het zijn allemaal hele korte hoofdstukken. En inmiddels bij hoofdstuk Jaloezie. Dit zijn, oh, dit zijn alle hoofdstukken die er zijn. En dan ben ik dus hier. En ik keek net naar buiten, maar het is weer super, super mistig. De laatste tijd is dat echt standaard. Of het komt omdat we aan het water wonen, dat wij dat veel meer zien nu. Milan heeft net gebeld dat hij ongeveer rond... Hey. Oh jawel, ik dacht nu flikkert dat licht helemaal niet. Maar dat hij ongeveer rond 6:30 thuis is. Vanavond komt er nog heel veel een vriendinnetje langs, Julie. Die heb ik echt al mega lang niet gezien. Die is ook niet bij ons oude appartement geweest, dus die zag ik wel regelmatig toen ik op kamers woonde. Maar die komt vanavond hier en die woont namelijk in de stad. Oh, ik heb het koud. Ik heb het koud. Wij gaan vanavond dit eten. Ik heb dat dus allemaal bij de HEMA gekocht. Snijboontjes met biologische hamburger. En, heel lekker, halve krieltjes met rozemarijn en zeezout voor in de oven. Dus... super lekker. Ik ga denk ik lekker een mandarijntje pakken uit die emmer die ik gisteren met Anouk heb gekocht. Oh, misschien omdat hier een labeltje zit die je eraf moet halen. En dan kun je hem zo open doen. Hoppatee. Twee mandarijntjes. Oh, ik vind het echt zo jammer altijd dat het licht zo flikkert hier. En ik zou bijna gewoon voor de vlog zeg maar dit licht aan willen doen. Maar dit is zo niet sfeervol in de keuken. Dus ja, sorry jongens. Sinterklaas heeft zoveel werk, hij kan het soms niet meer. De baas staan plaatst hij een advertentie voor een hulp Sinterklaas. Wie kent ook de cd of de film van Henk Temming, Hulp Sinterklaas. Echt zo leuk. Ik heb hem gewoon aangezet op Spotify, ik werd helemaal blij van. En terwijl ik aan het meezingen ben met de Hulp Sinterklaas, ben ik ook eten aan het koken. Ik maak hier twee rundeburgertjes, snijboden. En de aardappeltjes zitten in de oven met rozemarijn en zeezout. Ruikt lekker, Pip. Ik kan me herinneren dat toen ik op kamers woonde, dat Mandy dat ook echt vaak klaarmaakte.
Dat is echt heel lekker. Het is 6:30. Als het goed is, moet Milan nu echt elk moment binnenlopen. Op 5 minuten is ook het eten klaar. Dus daar hoop ik stiekem ook wel een beetje op. In Spanje. Werkt hij ook daar of leeft hij als een kluizenaar in Spanje? Oh ja, en tussen 6:30 en 7:30 geloof ik, komen nieuwe bloemen. Ik ga deze weer bewaren, want deze blijft zo mooi. Ik heb deze van het vorige boeket ook alweer in dit boeket gestopt. Maar ik ga hem nou denk ik in die vaas doen naar achter voor mama. Ik vind deze erg leuk. Alright, het eten is klaar, maar Milan is nog niet. En het is nu 6:55. Dus ik hoop wel dat hij binnen nu in 10 minuutjes er is, want anders is het koud. Dat zou wel zonde zijn. Maar goed, wij gaan dit dus lekker eten. Het ruikt echt super lekker. Ik wou dat er een geurcamera was, maar die aardappeltjes met rozemarijn en zeezout, echt zo lekker. En ook in de stromende regen moeten de honden uitgelaten worden. Wat een baggerweer. Het begint ook net super te regenen. Ik ga meteen Julio even ophalen. En Milan die kwam pas rond 7:00 thuis, dus ik heb heel veel alleen gegeten. Hij is nu aan het eten. Hij stond vast in de file en scheen een van de ergste spits te zijn in tijden of zo. Maar dan heeft hij nog geluk gehad, want ik kan me nog een keer herinneren dat Rick van Mandy een keer vast stond tijdens de sneeuw. Die heeft toen wel 3 uur in de file gestaan. Daar is Julie. Hoi! Die heeft tenminste lekker een paraplu. Daar heb ik niet eens aan gedacht. Hey Pip. Daar is Julie. Hoi, lang geleden man. Ik ben samen met Julie, hallo! Wij zitten Baby to Huur te kijken, dat is van NPO. Hij is nu bijna afgelopen, ze zijn aan het bevallen, Pip wordt er een beetje boos van. Maar het is een televisieprogramma waarin stelletjes, waarvan de een heel graag een baby wil en de andere niet, gaan ervaren hoe het is om ouders te worden. En dan krijgen ze dus, ze gaan nu ervaren hoe het is om te bevallen. Dus de weeën worden nagebootst. En daarna krijgen ze een baby en dan krijgen ze een peuter. En dan uiteindelijk krijgen ze volgens mij ook nog een puber. Een tiener, een puber. En een bejaarde, ook willekeurig random. Ik weet niet precies, maar het is best een grappig programma, dus die zitten wij nu te kijken. En in de volgende aflevering krijgt ze denk ik een baby, dus aflevering 1. Ze zijn nu allemaal bevallen. Jullie gaan er weer vandoor. Doei, was gezellig. We hebben 2 afleveringen gekeken van Babytuur. Ja. Was leuk. Oké, nou Julie is net naar huis. Het is 12:00. Ik ga ook snel naar bed. Morgen moet ik nog even editen. En daarna ga ik naar de boeklancering van Dionne. In de Bruna in Gouda. Dus dat is om 4:00 pas. Maar ja, daar heb ik wel veel zin in. Dus ik ga nu mijn make-up eraf halen. En dan tandje poetsen naar bed. Ik lig in bed. En ik heb echt ontzettende last van buikpijn. Dus ik voel me niet zo lekker. Maar ja. Of wil even een kruikje aanschaffen aankomende dagen. Eigenlijk had ik dat vanmiddag al moeten doen. Want ik had vanochtend al last van. Maar in plaats daarvan mag Pip vanavond op bed slapen. Nu mag Pip dienen als mijn kruikje. Dat vind ik wel schattig. Het komt zo. Het is slof. Ach. Zo. Zo, is groen in bed. Is groen in bed. Dat is fijn. Ja, dat doen we altijd. Maar goed. Helemaal niet. Ja, als Pip weer hier. Wacht, je bent aan het filmen. Als Pip hier is wel. Als Pip hier slaapt wel. Nog even, dus stel ik goed op. Ik span niks aan of zo, hè. Maar het is ook niet dat ik wat heb of zo. Want ik ga niet naar fitness of zo. Goed, wij gaan lekker slapen. Welterusten. Heel erg bedankt voor het kijken. En duimpje omhoog. En tot morgen, dat zeg ik nooit. Doe even 1 miljoen abonnees, man. Doe gewoon even 1 miljoen abonnees, man. Nee hoor. Nee hoor, doe maar een subscriber dan. Nee, ik ben blij met de abonneetjes die ik heb. Oh. Nou, welterusten, bedankt voor het kijken. Ik zie jullie morgen weer. Doei doei. Doei doei, ik ben er ook. Ik was er ook, maar... En Pip ook. Oh, Pip, moet je ook even zwaaien? Kijk eens hier, Pip. Pip, ga je ook even doei zeggen? Poot? Poot? Nee. Normaal luister je altijd en nou ineens niet. Poot? Nee. Pip? Poot? Doe maar zo dan. Jee, ik ben er. Ja, sinds wanneer heb je een baard, Bardo? Oh ja, nu gaat het veel nu kijken. Bardo is er ook. En Kai is er ook. Hallo. Radio DJ Kai. Ik heb zo'n schaamhaarbaard. Ja, maar daar ben ik ook mee begonnen, hè. Hij wil kijken of mijn... Zullen we hem aandoen? Nee, dat ga ik niet doen. Of mijn camera in een ding. Nee, vast.